Waarop mensen, ik ben Sontje. Ik ben Dio en samen zijn we gebroeders Wolf. Je kijkt vandaag naar de 12e aflevering. Een aflevering met Suheli Stasja. Oftewel, Daina. Veel kijkplezier. Malonsi Beats. Nou, Suheli, ten eerste dankjewel dat je bij ons wilt instappen. Dat je daar tijd voor maakt. Suhaili. Suheli. Ja, laten we bij jou ook even gewoon bij het begin beginnen. Suheli Stasja, wie is dat? Ik ben een introvert meisje. Ik praat niet graag. Ik ben heel stil. Maar ik help wel mensen graag. Ik hou van fitness. Dat weet iedereen inmiddels. Ja, een 24-jarige meisje die dingen laat gebeuren. Oké, mooi. Je bent in Curaçao geboren? Ja. Ja. Hoe oud was je hier naartoe gekomen? Ik was 13 jaar toen mijn moeder al besloten om hier te komen wonen. En hoe was het leven daar in Curaçao voor jou? Wat voor leven had je? Je woonde met beide ouders? Ja, nee. Mijn moeder was getrouwd. Toen waren mijn ouders gescheiden. Toen woonde ik bij mijn moeder met mijn stiefvader. Ik had een normale leven. Ik zat op basisschool. En daarna ging ik naar, toen de tijd was het volgens mij VMBO. Op Curaçao. En toen had mijn moeder besloten dat ze hier naartoe wou komen. En ja, natuurlijk met 13 jaar had ik geen keus. Want als je aan mij vroeg... Gewoon daar blijven? Ja. Oké. Hoe is het leven eigenlijk daar? Herinner je het nog? Hoe was het? Het was, ja. Ja, het was... Misschien vind je het nog steeds ook. Ja, ik had gewoon een goede leven daar. Dus het was ook niet zo van, weet je, het ging slecht, dus laten we in Nederland gaan proberen. Nee, het ging gewoon prima. Mijn moeder wou gewoon verandering hebben. Maar ik had gewoon een goede leven. Hoe was je opvoeding? Opvoeding? Dus je bent door beide ouders opgevoed, of althans door je stiefvader? Ja. Ja. Kijk, zowel mijn eigen vader als mijn stiefpa waren heel erg streng. Voor wat betreft mijn eigen vader, ik ben de kleinste dochter. Dus je kan het voorstellen hoe hij met mij was. Prinsesje. En voor mijn stiefpa ook, ik had veel liefde altijd. Dus het was ook van, ik wil niks doen wat hij niet goed vond. En mijn moeder was een moeder, ze was heel open. Je kon over alles met haar praten, maar zij had ook haar grens. Dus het is niet zo van, ja, je bent los, je mag doen wat je wil. Er zijn regels en daarbij moet je gewoon jezelf houden. Ja. Dus ik was altijd bijvoorbeeld gewoon op tijd thuis. Ik kon niet zomaar met de jongen naar huis komen. Ik kon niet zomaar bij iemand anders gaan blijven slapen. Dus ja, de opvoeding toch. Ik vind de opvoeding van een ouder die op Curaçao is opgevoed best wel streng. En mensen beseffen dat niet. Hier in Nederland merk je heel snel dat ze denken dat onze ouders heel open zijn. Maar hun doen dingen dat onze ouders nooit zouden accepteren, zeg maar. Dat heb ik wel gemerkt. Vind je dat streng of vind je dat voorzichtig? Nu dat je volwassen bent. Ja, ik vind het... Kijk, op sommige terreinen vind ik het toch streng. Ja. Maar op de andere terreinen begrijp je het waarom ze het doen, zeg maar, nu dat je ouder bent geworden. Je snapt het wel. Zou je nu een andere opvoeding willen? Wat hadden gewild? Nee. Ik vind het heel goed hoe mijn moeder mij heeft opgevoed. Dus je bent goed terechtgekomen toch? Ja, zeker. Ik zou niks anders willen. Dat is goed. Wat is Curaçao voor jou? Wat betekent Curaçao voor jou? Ja, Curaçao.
mijn land. Ik ben gewoon trots op Curaçao en dat beseffen andere mensen ook gewoon niet. Curaçao heeft zoveel mooie dingen. Het is gewoon waar ik van kom, waar ik op naar kijk, gewoon om naartoe te gaan. Ja. Ik weet het niet, ik kan het niet in woorden. Curaçao heeft heel veel mooie dingen, Ja. zeg je zelf. Kan je er 5 opnoemen op dit moment? 5. Of is dat te veel? Kijk, mooie stranden. Ja. Er komt nu zeg maar, de ziekenhuis is bijna klaar, dus er komt Ja. werkmogelijkheden. Als je bij een goede bedrijf terechtkomt en je doet je best, dan heb je gewoon echt zeker een baan. Weet je, Ja. het is meer van, daar, de dingen worden van jou. Hier, wij hebben huizen, maar je kan nooit zeggen die huis is van jou. Je huurt een huis en als je gaat kopen, je weet hoe het gaat. Ja. Weet je, daar zijn jouw bezitting. Het zijn van jou. En ook onze mensen, kijk, je hebt gewoon geweldige mensen daar, gewoon humor, hoe wij met elkaar omgaan. Uiteindelijk, kijk, we kunnen elkaar vechten en al die dingen, maar wanneer iets groots gebeurt, wij worden gewoon één. Dus ja, ik vind het geweldig daar. Doen wij dat, ja? Antillianen, mensen uit Curaçao dan? Ja. Kunnen we één worden? We kunnen één worden, maar het hangt eraf wat is gebeurd, weet je. Maar we kunnen wel, zeker wel één worden. Oké. Nee, is goed. Mooi. Bezit je Antilliaanse eigenschappen? Nou, als ik ga kijken naar wat mensen van mij zeggen, zou ik nee zeggen. Want veel mensen denken toch dat ik Dominicaans ben. En dit heeft te maken met het feit dat wanneer mijn moeder ziek was geworden, dat mijn beste vriendin die hier woont, de moeder de drang vond om zeg maar mij dingen te gaan leren, om mij toch te gaan helpen, om bij te staan. En ik was dan altijd, elke dag, elke weekend in Dominicana. Ik heb veel dingen van hun geleerd. Soms voel ik mezelf ook meer Dominicaans dan Antilliaan. Maar je praat Dat ook is veel heel- Spaans, of? Ja. Dus ja, heb ik Antilliaanse eigenschappen? Ik denk mijn temperatuur. Temperament dus. Ja. Heel vaker. Oké. En als je Nederland zou moeten beschrijven, wat betekent Nederland? Ja. Kijk, Nederland heeft mij veel dingen geleerd. Er zijn veel deuren voor mij open gegaan. Ik ben een meisje die leergierig is. Ik heb veel dingen kunnen leren. Ik heb veel diploma's kunnen behalen hier. Dus als je wil groeien, ja, het is een land waar het daar mogelijk is. Maar het is wel, ja, ik vind het toch een beetje eenzaam. Je zit de hele dag in jouw huis. De weer is niet altijd even goed dat je de ramen open doet. En dat gevoel mis ik zeg maar hier. Op Curaçao zit je zelf op je balkon, maar je voelt het gevoel van oké, ik ben thuis. Ja. Er zijn mensen om me heen, we zijn één. Weet je, je voelt je niet alleen. Maar hier kan je heel snel zeg maar in depressie raken of zo. Zo'n gevoel heb ik. Ja. Dat gezegd te hebben, je was 13 toen je naar Nederland kwam. Hoe was de switch voor jou tussen Curaçao en Nederland? In het begin was het hectisch. Ik kon het niet hebben dat ik niemand kende. Dat ik nieuwe vrienden moest gaan maken, maar dat wel. Kijk, ik praat met iedereen, maar ik ben niet van nieuwe vrienden. Ja. Dus het was weer van oké, we moeten opnieuw beginnen. Toen ik was bezig met school zoeken, ging dat ook niet helemaal goed. Ik ben nooit blijven zitten. Toen was ik beland op een school waar ik zeg maar meer Nederlands zou gaan krijgen. Maar ik hoorde in derde jaar te beginnen, hadden ze mij in de eerste geplaatst. Ik was like, mama, ik ga terug naar mijn vader. Zo dus. Ja. Maar toen zei mijn moeder, nee, weet je wat, doe je best. Ze zien het vast wel en dan gaan ze jou plaatsen waar je hoort te zijn. Had ik mijn best gedaan. Na 2 weken hadden ze mij in tweede geplaatst. Met de belofte dat ik december over zou gaan naar derde. Nou, overgaan zou gaan en ze zouden mij plaatsen in waar ik hoort te zijn. Ja. Nou, eindstand was ik gewoon overgegaan. In het begin merkte ik ook dat ze veel discrimineren.
voor Antillianen. In wat voor manier? Het was gelijk tegen mij gezegd van ja, want ik ging toen de tijd naar een... Kijk, in Nederland was er nog geen VMBO of VSBO. Het was gewoon MAVO. Ja. Ik ging naar een MAVO, dus theoretisch. Ze zei tegen mij, geen ene Antilliaan, hou het zo. Je zou sowieso zakken naar kader. En voor mij, dat is een motivatie, weet je. Ik ga Ja. je bewijzen dat ik ben niet alle Antillianen en wij kunnen het ook, weet je. Dus toen had ik gewoon mijn best gedaan. Ik was wel, ik moet wel eerlijk zeggen, ik was de enige Antilliaan die door was gegaan op dezelfde school. Theoretisch. Toen mocht ik opeens van, toen de tijd was het apart. Je ging voor, ja, als je meer Nederlands nodig had, ging je naar een ander gebouw. Ja. En wanneer je klaar was met die jaar, ging je naar de normale gebouw. Dus ik was daar beland. Ik was de enigste Antilliaan op school. En toen was mijn vraag, oké, hoe ga Op de ik hele dit school? doen? Ja, op de hele school was ik de enigste Antilliaan. En toen dacht ik van, oké, nu moet ik elke dag Nederlands gaan praten. En weet je, ik zeg toch, wij discrimineren toch een beetje, want we hebben zoiets van, ja, ik wil niet met Nederlanders gaan werken. Ik wil gewoon in een groep zitten waar ik, weet je, mijn eigen mensen hebben. En het was meer van, oké, ik heb geen keus. Hoe gaan we dit doen? Maar het was goed gelukt. Ik heb de school afgerond. Wat voor opleiding heb je allemaal afgerond dan, tot nu toe? Ik heb financiële beroepen, niveau 3, bedrijfsadministratie niveau 4. Ik heb 1 jaar accountancy gedaan op de HBO. Ik heb crossmediale communicatie HBO behaald. Ik ben nu bezig met mijn scriptie schrijven van communicatie bachelor. En ik zit te twijfelen of ik de master moet gaan doen van 1 jaar op Erasmus. Of dat ik moet maar gaan werken. Gaan werken, joh. En ik heb ook IB fiscaal getuigschrift. Dus ik heb van alles en nog wat behaald. En als ik mag al mijn project erbij tellen, heb ik ook veel dingen. Maar je twijfelt nog om te gaan werken of verder studeren? Ja. Waarom? Kijk, In Nederland is ervaring belangrijk, hè? Ja, maar ik heb ook veel ervaring, joh. Mijn cv zit helemaal vol. Met stages. Met stage, met werk, met van alles en nog wat. Maar het is weer ook van... Ja, ik weet niet of ik klaar ben om te gaan werken tot mijn 67 jaar. Weet je, nu al, ik ben maar 24, hè. Ja. Dus... Ja. Maar ja, je bent maar 24, maar je hebt genoeg papier. Ja, dat wel. Hoezo? Ja, ik ben gewoon bang voor de verandering. Dat ik moet gaan werken elke dag. Ik ben toch iemand van, kijk, niet de verandering, maar ik hou niet van dezelfde dingen. En soms kom je ergens terecht waar je elke dag dezelfde tak moet uitvoeren. Dus mocht ik toch gaan werken, wil ik gewoon een flexibel werk. Of waar ik beide van mijn diploma mag of kan gebruiken. Dus dat ik een beetje administratie doe, samen met communicatie of iets voor mezelf. Want dat is ook zeg maar mijn plan voor in de toekomst. Ik wil gewoon mijn eigen ding hebben. Dus ja. Oké. Even over je volgers. Hoe komt het dat je zoveel volgers hebt? Op Instagram bedoelt hij Waarom? wel. Ja, op Instagram. Het was allemaal begonnen toen ik... Ja, misschien op straat ook, hè? Die mensen lopen achteraan. gebeurt ook soms. Maar nee, het was allemaal begonnen toen ik had besloten om video's te gaan plaatsen van hoe een vrouw oefening moest uitvoeren in de sportschool. Ja. Ik ben, zoals veel mensen weten, personal trainer. Dus in het begin dacht ik van ja, ik moet aan klanten komen, hoe ga ik dit dan doen? Ik begon met plaatsen van before en after en gewoon video's. Van jezelf? Ja. Oké, ja. En daarnaast had ik zeg maar ook de opleiding gedaan, crossmediale communicatie. Dus dan leer je ook hoe je media kan gebruiken om een bepaald doel te behalen. Ja. Dus toen had ik besloten, oké, ik doe dit zo. Ik maak mijn profiel ook open voor iedereen. Ja. Op het moment dat jij het like, dan ziet iemand anders dat je had gelijk. Ja, ja. En diegene komt ook kijken. Diegene, weet je, laat me haar volgen. Dus zo genereer je gewoon meer volgers. En vroeger deed ik ook promotie, dus voor feesten. Dus veel mensen kwamen ook van, heb je kaartje te koop, verkoop je tafels en dit en dat. En dus dan krijg je ook de mensen gewoon daarbij. Ja. Maar het ging razendsnel, dat ik nu zelf niet kan beseffen hoe ik nu bijna 30.000 heb. Maar zo is het gegaan. Ik heb 2 vragen. De eerste is,
Hoe belangrijk vind je je uiterlijk? Heel belangrijk. Heel belangrijk. Ik ben gewoon iemand die gewoon kan gaan huilen als ik denk van oké, shit, ik ben dik. Of gewoon denken van oké, later als ik zwanger ben geraakt en dit en dat, mijn hele lichaam is naar de kloten. Gooi het eruit, hoor. Ik stress gewoon daarover. Ja. Maar dat denk je nu al aan. Ja, nu al. Gewoon fitness als je zwanger bent. Gewoon. Ja, nee, maar je lacht, maar serieus, als ik zwanger ben, ga ik gewoon fitness. Kijk, veel vrouwen denken ze moeten stoppen. Je mag gewoon doorgaan, maar je moet gewoon lichte Ja. Oefeningen doen. doen. Dus, Want hoeveel uren doe je nu gemiddeld fitnessen? als ik eerlijk maar zijn, sinds ik terug ben van Curaçao heb ik niks gedaan. Maar normaal gesproken doe ik 4 tot 5 keer per week trainen. En dan hoeveel En uur? dan 1,5 uur of 2 uur per dag. Oké. Maar het is ook zo van als je in de fitness werkt, want ik train ook vrouwen. Dus dat wil ook zeggen van, oh, we doen deze oefening, weet je wat, ik doe het samen met jullie. Dus je kan niet echt bijhouden hoeveel uren het is. Want één belofte maakte ik ook is van, kijk, als je het zwaar vindt en je wil iemand gewoon dat jou gaat motiveren, ik heb geen probleem om gewoon die oefening samen met jou te doen. Dus stel je voor, we gaan lunchen doen, dan doe ik het nog een keer die dag. Gaan we squats doen, dan doe ik het ook. Ja. Maar het is meer zo dat, ja, het is meer zo dat de klanten zich ook comfortabel voelen en niet van oké, zij staat op mij en zij zegt wat ik moet gaan doen. Weet je, dat is irritant. Ik heb het ook meegemaakt. Dus ja, daarom heb ik ook de belofte gemaakt van ja, wil je dat ik samen met jou ga trainen, dan doe ik dat gewoon. Ik heb geen probleem daarmee. Het is alleen beter voor mezelf ook, qua conditie. Hoe gaat het met die resultaten? Prima! Mijn klanten waren boos op mij dat ik op Curaçao zat. Ze zeiden van ja, we zijn allemaal dik geworden door jou. De anderen zeiden ja, ik ben dun geworden weer. Dus wanneer begin je weer? Maar ja, nu zit ik eventjes met mijn scriptie. Ik zie het wel. Waarom was je teruggegaan naar Curaçao? Ik wil gaan kijken. Kijk, ik kon mijn scriptie hier gaan doen. En toen dachten we ja, waarom niet op Curaçao doen als ik toch overweeg om zeg maar daar terug te gaan wonen. En toen had ik besloten van ja, weet je wat, 6 maanden, het is genoeg, ja, ruim genoeg tijd om te kijken of oké, kan ik daar wonen? Kan ik wel met hoe traag alles is, zoals mensen hier zeggen, of niet? Ja, voor de duidelijkheid, volgens mij ben je afgelopen november, december zo die kant op gegaan. Ik ben ja, december gegaan, weer gekomen van mijn minor en toen was ik begin februari definitief gegaan voor 6 maanden. Oké. Ja, dat heb je dus verteld waarom. Ja? Heb je verandering gemerkt? Op Curaçao? Want toen je daar woonde en nu je terug bent gegaan. Is er iets veranderd daar? Is het leven anders? Ik vind, kijk, ik kan het niet vergelijken, want toen ik daar woonde was ik maar 13, weet je. Ja, ja. Dus ik deed de dingen dat ik nu niet, ja, dat ik nu doe het niet. Maar ik vind niet dat Curaçao veel is veranderd, maar ze zijn wel vooruit gegaan op bepaalde systemen. Wij wonen hier in Nederland. Je weet hoe goed leven wij hier hebben. Het is best wel breed, van alles en doen en nog wat. Als je naar Curaçao gaat, vind je dat je dan achteruit gaat? Persoonlijk niet, want het is ook, ik vind als je terug gaat moet je niet gaan met lege handen. Je moet sowieso als je hier bent al beginnen met oké, je gaat daar een huis bouwen en ga iets bouwen dat ik, weet je, dat ik een begin kan maken ergens. Ja. Wat veel mensen doen is gewoon teruggaan zonder een werk te zoeken. Denken van ja, weet je, joh, het komt wel, het is mijn connectie daar. Ik ga daar beginnen. Kijk, weet je hoeveel euro's, kijk, ik kan gewoon gaan met 10.000 euro's en ik kan gewoon daar iets gaan bouwen. Ja. Of ik kan gewoon elke maand gewoon geld sturen en ik bouw iets. Maar op het moment dat je daar gaat en je gaat daar werken en sparen voor iets, ja, dan je zet jezelf gewoon voor lul, vind ik. Weet je, want ja, hoe wil je dat gaan bereiken? Want het leven op Curaçao is duur. Dat is gewoon eenmaal zo. Ik ga niet zeggen dat het goedkoper is dan hier. Het is het gewoon niet. Maar het is gewoon te doen als je alles goed regelt. Maar omdat wij hier wonen, we zijn gewoon een beetje geneigd om sowieso dingen te regelen, plannen, hoe ga ik dit doen. Ja. Maar mensen daar houden niet van plannen. Maar hier, in Nederland, dwing je om te gaan plannen. Je moet gewoon alles goed op rij zetten. Structuur is belangrijk. Oké, duidelijk. Ja,
je bent dus 6 maanden gegaan met een doel. Ja. Heb je die doel behaald? Je bedoelt, Voor jouw gevoel? ik had het behaald tot het moment dat ik weer in Nederland was en toen ging ik weer twijfelen. Ja. Nou, wat twijfel je? Kijk, ik denk omdat ik hier toch, ja, je kan zeggen, ik ben op Curaçao opgevoed, maar voor mij is het pas wanneer je in je tienerjaar zit dat je gewoontes gaat pakken. Ja. Al mijn gewoonten, bijna de meeste van mijn gewoonten zijn gewoon toch een beetje Nederlands. Afspraken zijn afspraken. Voor mij op tijd zijn is heel belangrijk. Ik kan echt boos van worden. Ja. Dus er zijn van die dingen dat me toch irriteert op Curaçao. Ja. En hier ben ik heel vrij, want ik weet waar ik heen moet wanneer ik iets nodig heb. Ik weet je hoe ik mijn weg moet volgen. Maar daar is het toch een beetje nog zoekwerk voor mij. Ik ben eigenlijk gewoon Nederlander geworden eigenlijk. Ik ben geïntegreerd geworden. Ja, als je dat wil zeggen. Afspraak is afspraak. Ja. Nee, serieus. Tijd is tijd. Ik ben echt iemand dat als ik een afspraak heb om 11 uur, ik kan gewoon daar 10:30 zijn. Want ik wil niet dat diegene op mij gaat zitten wachten, want als ik het moet doen, dan zou ik pissig zijn. Ja. Het is irritant inderdaad als je op mensen moet wachten. Ja, precies. Heel irritant. Ze moesten op mij wachten mensen. Oké, wat wil je eigenlijk precies in het leven verder? Want je doet van alles en nog wat nu. Kijk, ja, momenteel doe ik van alles en nog wat onder de naam Dyna. Maar ik wil een fysieke winkel van gaan maken of een sportschool. Ik weet niet welke kant ik wil gaan. Voordat we verder gaan, wat betekent die naam voor jou, Dyna? Wat houdt het in en wat betekent het voor jou? Explosie. Nee, maar Dynamite. het was begonnen. Mijn eerste kanaal was zo Dynamite Goodies. Nee, Dynamite Bed was het. Wat? Dynamite Bed. Oh. Ja. Toen was ik begonnen in 2014 met het verkopen van waist-trainers. Ja. En toen dacht ik, oké, Dynamite Goodies, want ik verkoop een goodie. Ja. En toen had ik de naam veranderd. Maar ik deed ook promotie en steeds meer mensen gingen de naam afkorten naar Dynamite. Ja. Maar daarna werd het Dyna. En toen dacht ik van, weet je wat, we houden gewoon kort, lekker kort Dyna. En that's it. Heb je DJ Dyna gesproken? Nee. Weet je het goed? Maar daar komt de naam in ieder geval dan Ja. vandaan. Ja, en toen had ik besloten om alles wat ik doe gewoon onder die naam te houden. Dus qua fitness, mealplan, trainingsschema, promotie, influencer dingen, van alles en nog wat. Het is gewoon Dyna en that's it. En om even terug te gaan, wat wil je allemaal gaan doen eigenlijk? Je wilt een winkel misschien, maar je weet nog niet precies wat. Kijk, ik vind toch een winkel een beetje cliché, omdat bijna alle vrouwen nu kleren verkopen. Bijna alle vrouwen doen hetzelfde. Ja. Haren, nagels, wimpers. Dus ik dacht van oké, misschien moet ik het gewoon zo houden, want ik heb het gewoon goed hoe het nu is. Dus ik dacht meer van oké, gewoon Dyna promotie of qua gewoon Dyna communicatie qua business. Dus maar dan een fysiek winkel waar mensen gewoon naar mij toe kunnen komen. Of ik hou het gewoon bij Dyna personal trainer, maar dan gewoon uitbreiden. Dus meer mensen in het team of gewoon gaan werken echt met de fitness. Waar ik meer eruit ga halen. Als je nu zou moeten kiezen, welke van de twee zou het worden? Ik zou toch gaan voor fitness. Personal trainer, ja. En waarom? Dat is mijn liefde. Kijk, ik had vroeger heel veel, hoe zeg je dat, woede in me. Veel zenuwen en al die dingen. En ik heb al die dingen gewoon eruit gegooid dankzij fitness. Als ik boos was, geen fitness. Als ik blij was, geen fitness. Dus voor mij fitness is gewoon een deel van mijn leven. Kijk, sommige dagen heb ik gewoon van, weet je, ik zit stil en denk van, shit, ik moet echt weer gaan fitnessen. Ja. Weet je, want ik mis het gewoon. Het is gewoon een deel van mij om mezelf in balans te houden. Dus waarom niet? Je had vroeger heel veel woede in je. Waar komt dat door? Of waar kwam dat door? Ja, ik moest zeg maar, toen ik was 15 toen ik had gehoord dat mijn moeder chronisch ziek is geworden. Ja. En ik ben toch een binnenvetter, dus ik wou met niemand erover praten. En als je dingen binnen gaat houden, want ik was boos, waarom zij, weet je, al die dingen. Als je dingen binnen gaat houden, op een bepaald moment wordt een woede, stel je voor je zegt maar tegen mij, dit ding is blauw, ik vind dat het rood is, ik word boos. Ja. Maar waarom bemoei je daarmee? Ik zeg het is rood, punt uit. Dat, zo attitude altijd, weet je. Ja. En ik dacht van ja, ik kan die dingen blijven afreageren op mensen.
Ik was 16 geworden en ik zei tegen moeder 2 dingen. 1, ik heb een baan. 2, ik ga fitnessen. Ja. Dus ik heb jouw geld niet nodig om de fitness te betalen. Maar je moet wel accepteren dat ik ga fitnessen en ik heb een baan. Ze was boos geworden. Maar ze zei gewoon ja, maar je mist niks, je krijgt alles. Waarom zou je gaan werken? Het is winter, 6 uur is het al donker. Ik zei tegen mama, kijk, ik kijk veel naar jou uit. Jij was altijd gewoon independent, onafhankelijk, je deed alles. Ik wil gewoon ook zo zijn, je moet gewoon respecteren. Ze was boos. Ze was gewoon genoeg. Gewoon een paar maanden boos op. Maar in ieder geval, ik ging dat doen. En op dat moment, telkens als ik gewoon boos was of ik dacht van, weet je, ik moet even alles kwijtraken, ging ik fitnessen. En zo was het allemaal begonnen. Het was niet van, oké, ik vind mezelf dun, laat me iets gaan doen in de fitness. Nee. Ik ging naar fitness, ik wist niet wat ik deed. Ik ging gewoon mezelf gewoon, zeg maar, hoe mensen zeggen, pijn doen met al die gewichten. Ja. Zodat ik mezelf, weet je, goed kon voelen. En zo is het gegaan. Tot de dag van vandaag. Heb je zelf een moment in je leven gehad, behalve dat, wat je net hebt uitgelegd, een stukje gehad van depressief eigenlijk? Dat ik depressief was? Ja, dat je even niet meer aankon. Iemand jou even uit die dip moest halen of iets. Nee, het was toch de situatie van mijn moeder alleen die mij zo erg heeft kunnen halen. Verder na, ik denk, kijk, als je de ergste dingen kan accepteren, wat kan je nog breken? Kijk, voor mij was dat het ergste wat mij kon overkomen. Hoe ga je daarmee om? Want je moeder leeft nog gelukkig. Ja? Maar ja, ze is ook nog steeds ziek. Hoe ga je met die situatie om? Kijk, hoe ik net zei, je moet dingen leren accepteren. Op het moment dat je iets accepteert, kan je heel goed omgaan met de situatie. Kijk, ik weet nu bijvoorbeeld, het kan op elke moment zijn dat mijn moeder er niet meer is. Ja. Het is gewoon feit en we gaan daarmee niet doen alsof het niet zo is. Ja. Weet je, het is voor mij, wat veel mensen niet doen, is dingen accepteren. En als je eenmaal, net zoals, ik wou vroeger stewardess worden. Ja. Ik ben kort, ik kan niet stewardess worden op vliegtuig, ik moet accepteren, het kan niet. Weet je, het is meer gewoon, welke plek geef je dit ding in jouw leven? En voor mij is het meer van, oké, mijn moeder is ziek, het kan iedereen overkomen. Hoe gaan we dit nu aanpakken dat ze nog leeft? Hoe gaan we het allemaal doen? Maar we moeten niet gaan doen alsof het niet zo is. Oké, ja. Weet je, ja, zo word je ook sterker van, vind ik persoonlijk. Oké. Even terug, want je gooit ook promos op je Insta. Doe je dat allemaal gewoon uit jezelf vrijwillig? Nee. Als ik nu in je DM slijt van hey, kan je dit voor mij promoten, wat zeg je dan tegen mij? Hier is mijn prijslijst. Wat zeg je? Hier is mijn prijslijst. Maar je doet het niet gratis dus. Nee, ik doe niks meer gratis. Kijk, ik was begonnen als een promogirl. Ik ging de stad in met flyers. Toen de tijd mocht het. Ik vormde altijd een deel uit een team die echt, ja, dat het leuk vond. Ja. Er waren zelf van die dagen dat we gingen gewoon op haken, mooi gekleed, gewoon die feesten promoten. Lachen, flirten van ja, als je naar die feest komt gaan we wel dansen met elkaar, weet je? Ja. En dat ging prima. Maar na een tijdje, je krijgt een groter netwerk. Ik verkocht kaartjes, tafels, al die dingen. Bij mij waren die dingen altijd gelijk op. Dus dan heb je al, zeg maar, een naam gezet, vastgezet voor jezelf. Als mensen met jou werken, ze weten hoe het gaat. Dus na een tijdje had ik besloten, weet je wat, veel meer mensen komen naar mij toe van ja, wil je dit promoten, wil je prima. Maar ik kan geen €50 blijven vragen hiervoor. Ik heb een groter netwerk. Ik heb nu bijvoorbeeld bijna 30.000. Ik kan geen €50 voor gaan vragen om iets helemaal aan het land te promoten. Dus ik dacht van nee, dit moet stoppen. Het moet anders. Ik moet met een andere strategie komen. En al helemaal toen ik het diploma had behaald van crossmediale communicatie. Ik kan je bewijzen dat ik weet wat ik doe. Ja. Weet je, ik kan je gewoon garanderen van je hebt een aantal mensen die sowieso die dingen gaan kopen of niet. Dus toen had ik besloten om een prijslijst vast te stellen. Maar ja, het is niet zo duur. Oké. Want mensen betalen het nog steeds.
En toen had ik een pakketje van gemaakt, dus losse. Dus kijk, voor mij is het sowieso handiger als je een pakketje gaat nemen. Dus maar ik geef je ook de keuze van, stel je voor je hebt een muziek die vandaag dropt en je wil gewoon eventjes in de zon zetten, of niet? Nee, maar op het moment dat ik jou benader, geef je mij een garantie of van zoveel klanten of gasten garandeer ik jou? Kijk, ik ben wel zo open dat ik je tegen jou zeg bijvoorbeeld, ik weet dat dit niet mijn doelgroep is. Ja. Dus ik zeg het wel gelijk van, ik kan je niet garanderen dat je nu zeg maar, dat je 10 van die dingen gaat verkopen. Ja. Nee. Maar het blijft wel jouw eigen keuze om zeg maar door te gaan. Ja. Stel je voor je komt met een weestraining, ja tuurlijk kan ik jou garanderen dat je 100 mensen krijgt. Ik ben van fitness, dus ik weet de doelgroep die mij volgt zijn mensen die willen afvallen of aankomen. Ja. Dus ze hebben die dingen nodig. Als je komt met kleren, de meeste vrouwen die mij volgen zijn ook mensen die uitgaan. Of die ze bezighoudt met mode, beauty, make-up en al die dingen. Dus het is ook meer van, als je iemand gaat zoeken om jou te promoten, moet je sowieso kijken van, wat is de doelgroep van dezegene? Gaat het wel lukken? Net zoals bijvoorbeeld, we hadden laatst Cuba Libre. Ik ben nu zeg maar 2 jaar bezig. Ja, ik zit 2 jaar nu in het team. Het was meer van, ze waren ook op zoek naar iemand, een influencer die veel volgers had, maar die ze ook een beetje die mensen hebt die ze haar volgen niet zo brutaal waren. Ja. Weet je, Cuba Libre is toch een feest met een naam, je wil het zo goed Beetje mogelijk deftig, houden. ja. Dus het was meer van, oké, even zoeken. Ik was in de eerste instantie gewoon een test. Maar het was gewoon goed gelukt, al mijn kaartjes waren uitverkocht. Dus het was gewoon, oké, prima, we gaan verder met jou. Ja. Dus het is meer van, ja, wat zoek je? Wat verkoop je? Waarvoor heb je die promotie nodig? Is iets wat ik jou ermee kan helpen of niet? Maar sommige mensen denken van, ja, ze heeft 30.000, dus het moet wel lukken. Nee, je moet echt kijken naar de doelgroep. Waar zie je Suhaili stage over 5 jaar? Voor 5 jaar, kindloos. Nee, ik zie mezelf, ja, goede vraag. In 5 jaar hopelijk ben ik al begonnen met wat ik wil gaan doen. Dus zeg maar qua business. Of ik mijn eigen ding echt vast heb gezet. Ja. Nu momenteel zou ik niet durven zeggen dat je me op Curaçao ziet of in Nederland. Want het kan ook zijn dat ik gewoon ergens anders ga en geen van beide. Ik zie mezelf wel met een goede baan. Want dat zou ik altijd wel willen. Dus ik ben wel zo iemand die denkt van, is niet omdat ik mijn eigen ding heb dat ik misschien niet ga werken. Ik wil gewoon altijd iets zekers hebben. Dat is wel voor mij. Net zoals nu. Ik werk nu zeg maar al 5 jaar voor mezelf. Maar ik had ook een tijdje gewerkt gewoon bij Praxis voor de lol. Ik dacht oké, ik ga even solliciteren. Ik ga gewoon even een vaste inkomen hebben die ik op mijn spaarrekening ga droppen. En dat was het. Ik ben gewoon iemand van zekerheid. En dat is ook heel Nederlands. Maar goed. Ja, ik zie mezelf gewoon een goede baan hebben. Misschien... Nee, niet getrouwd. Ook niet. Niet getrouwd, geen kinderen. Ben je dat wel ooit? Ooit. Heel ooit. Ik denk dat trouwen of kinderen jou stress gaan geven, dat jouw lichaam er goed uit gaat zien. Nou, niet echt. Maar kijk, als je gaat trouwen moet het echt zijn. Ik ben niet van trouwen om te gaan scheiden. Het zit niet zo bij mij, weet je. Het is wel van, met kinderen heb ik zoiets van... Ik ben gekomen van een familie die gescheiden was op een bepaald moment. Maar ik had een goede stiefvader. Dus ik wil gewoon zoiets, mochten we niet samen zijn, ik wil gewoon dat die vader altijd voor het kind opkomt. Hij moet altijd aanwezig zijn. Ja. En wat je tegenwoordig ziet, eenmaal komt een kind in het leven, opeens is alles misgegaan. Opeens is alle relatie kapot. Vrouwen gebruiken kinderen tegen mannen. Man wil niet voor de kind zorgen omdat hij denkt dat hij de moeder pijn doet, terwijl hij doet gewoon de kind pijn. Maar het is een chaos. En als ik zie wat er allemaal om me heen gebeurt, ja, ik ben bang. Ik wil dat gewoon niet voor mezelf. Oké. Duidelijk. Dat je als vrouw gerespecteerd wordt? Ja, dat vind ik wel. Kijk, er zijn sowieso mannen die dingen proberen. Maar het is meer ook van, hoe goed kennen ze jou? Is iemand die mij gewoon maar 1 keer in zijn leven heeft gezien, oké, fijn. Sowieso gaat hij proberen mij helemaal
gek te krijgen of weet je, aan te raken en al die dingen. Maar verder, kijk, mannen komen echt gewoon van, oh je bent heel mooi, was je maar van mij, als je van mij, kijk, er zijn gewoon liefdepraatjes dat ze in mijn inbox gooien. Het gebeurt soms dat je hebt gewoon van die mannen die boos worden, maar voor mij is dat gewoon, ze hebben een issue met hunzelf. Als je want ik ben wel iemand van, ik kan geen melding zien. Als ik eenmaal een melding zie, ga ik die ding openen. Ik maak het open, maar ik geef geen antwoord. En dan worden ze boos van, ja, wat denk je dan? Weet je, ja, weet je, dan komt het wel over alsof ik op persoonlijk heb, maar het is gewoon van, ja, wat ga ik hierop antwoord geven? Het is zo erg, want kijk, mensen beseffen niet dat mannen het mag nog erger voor vrouwen om antwoord te geven. Iemand kan gewoon tegen mij zeggen, happy birthday. En ik ga zeggen, dankjewel, en dat komt gelijk andere dingen erachter. Dus ik kan niet eens dankjewel zeggen. Hoe gaat het met jou? Goed. En met jou? Fijne dag verder. Nee, ik mag geen fijne dag verder wensen. Ik moet gelijk in een gesprek gaan. Heb ik wel tijd daarvoor. Soms zit ik, weet je, gewoon aan het werk. En dan geef ik gewoon antwoord, weet je, uit beleefdheid. Maar dan word je gelijk... Kan je andere mensen motiveren? Bijvoorbeeld in jouw geval vooral misschien vrouwen misschien, die ook iets willen bereiken? Hier in Nederland of in Curaçao? Ja, mijn idee erachter was altijd, laat niemand jou zeggen wat je kan of niet. Kijk, hier in Nederland heb ik heel vaak meegemaakt dat ze tegen mij, niet alleen één keer, dat ze zeiden dat tegen mij, ja, je gaat het niet bereiken. Nee, jullie kunnen dat helemaal niet. Waarom zou je maar dat doen als je gewoon kan gaan werken? Weet je, zulke dingen. Laat niemand jouw drooms, weet je, kleineren. Je kan alles behalen wat jij wil. En vooral voor gaan. En laat ook niet... Kijk, er gebeurt zoveel dingen in jouw leven die jou even laat stilstaan en denken van oké, shit, wat ga ik nu doen met mijn leven? Er gebeurt zoveel dingen die jou kan laten opgeven. Maar het is gewoon de keuze die je maakt op dat moment die het hardst telt. Het weegt gewoon de zwaarst. Wanneer je zeg maar op een punt staat van en nu... Of je bent in depressie geraakt, of je bent alles kwijt, of wat dan ook. Het is hoe je weer opkomt. Het is niet wat met jou is gebeurd. Duidelijk. En voor mijzelf, mijn motivatie was altijd naast mijn moeder, dat ik wel altijd trots maken, het was mijn vader. Mijn vader zei altijd tegen mij, je vader is zelf een klootzak. Zorg dat je nooit afhankelijk bent van een man. En dat is altijd, kijk, ik zeg het altijd geheim en ik besef het niet, maar dat was mijn houvast. Altijd in het leven, op het moment dat ik dacht, weet je, fuck school, ik ben er gewoon zat. Leren, elke dag leren. Weet je hebt gewoon geen leven op een bepaald moment. Ja. En toen zit ik zo en ik denk van shit, mijn vader zei dit tegen mij, weet je wat? Ik wil ook niet afhankelijk zijn van een man. Ik wil gewoon alles zelf hebben. En daar ga ik weer voor. Of hij zei ook altijd van ja, je moeder en je vader zijn al klaar. Dus wanneer op het moment dat je zeg maar jezelf verlies je alleen. Dus zorg dat alles wat je doet oké is met jezelf, niet met ons. Dus ja, dat waren gewoon woorden die mij altijd motiveerden. En je hebt ook bijvoorbeeld, wij Antillianen houden van slapen, lekker luieren. Ja. Wat kun je tegen die mensen zeggen die bijna niks doet of niet slapen, niks valt van de hemel. Je moet gewoon hard werken voor je dingen. Fouten maken is menselijk. Je leert gewoon alleen van je fouten. Kijk, dezelfde mensen die je vandaag... Kijk, dezelfde mensen die mij vroeger uitlachten, zijn nu bij mij voor promo, voor fitness, voor alles en nog wat. Wie zijn ze? Geloof mij nou maar. Dus je kan gewoon alles bereiken, maar slapen lukt niet. Kom niet naar Nederland, denk van ja, ik ga uitkering aanvragen, want dingen zijn al lang niet zoals vroeger. Kom niet en denk van ja, oké, ga leven van, hoe heet die geld dat je krijgt voor kinderen, want ik heb geen kinderen. Kinderbijslag. Kinderbijslag. Of van studie, want studie is alleen maar lening. Het is geen, weet je, zoals vroeger gift als je diploma haalt. Ja. Het is gewoon lening, je komt jezelf in problemen brengen. En daarna als jullie allemaal terug naar Curaçao willen gaan, gaan jullie zeggen, ja, Nederland. Het is geen Nederland, ik ben hier al 11 jaar. Ik heb echt geen schulden. Ik ga niks kopen op afbetaling. Hoe doe je dat? Ja, gewoon niet. Als
Als ik een Apple MacBook wil, ga ik gewoon voor sparen. Waarom afbetaling? Dat zijn schulden, man. Het is gewoon mentaliteit hoe snel je iets wil, hoe graag je voor iets wil gaan sparen. Of niet van studie? Studie, ja, studie. Iedereen heeft schuld van studie. Maar ja, ik val nog in de oude stelsel. Dus op het moment dat ik nu mijn diploma haal, krijg ik een groot deel gif. En de rest moet ik betalen. Maar wie gaat stressen over studie? Niet ik. Nou, je blijft misschien een goede baan. Ja. Het is wel zonde van je geld. En kijk, ja, het is wel zonde, maar kijk, studie financieren is niet zo van je moet per maand dit bedrag. Je toont gewoon aan hun wat je per maand kan betalen. Ik ken mensen die in Curaçao wonen maar 25 gulden betalen per maand of euro. En dat is het, dat kunnen ze nu betalen. Voor hun gaat het meer van dat je begint met betalen. En wat veel mensen doen is gewoon niet beginnen. Wat kunnen mensen je allemaal vinden? Op Instagram, Dynasty. Op Facebook heb ik een Facebookpagina, Dyna. Een persoonlijke Facebook, Siheli Stasia. Ik kan niemand meer accepteren, maar je mag me volgen. Snapchat, Dynamite Goodies. YouTube. Ik was begonnen, maar... Nou maar, dat was het. Je hebt opgegeven. Ja, film is niks voor mij. Wat is de reden eigenlijk dat je Facebooknaam geen Suheli is, maar Siheli? Hoe mijn vriendin, hoe mijn vriendin de moeder zegt. Te hagan brujeria. Nee, het was een foutje gegaan en toen mocht ik het niet meer veranderen van Facebook. Ik had mijn naam zo vaak veranderd en nu mag het niet meer. Dan zijn je gewoon zat. Ja. Dus goed mensen, dit was het alweer. Siheli mensen. Wauw. Ik zeg altijd Siheli, komt door die Facebook. Ja. Gewoon veranderen. En besef, ik zat in Vraag. de klas met hem, hè. Besef, hij weet mijn naam niet. Daarom moet je niet zoveel namen gebruiken. Suheli, Ja, Sihelis, Suhaili, Dyna, Goodies. Op een gegeven moment weet je het niet meer. Maar mensen, vergeet niet op ons kanaal te abonneren. Bedankt dat je weer hebt gekeken. We zien je in de volgende aflevering. Ik ben Dio. Sontje. En we zitten hier met... Swaley. Oké, dat is hem nou. Tot de volgende keer. Peace out.